je kamers 15-jarig famke. En ik kwam hier te waaien en het eerste wat ik je miste wie een manege. Dat wie er net. Dan neem je als ben je voor, als ik lekker grut ben, dan wil ik dat bouwen. En dat moet ik geen gebeuren. We gaan na hele proberen vechten met overheid toch een vergunning loskrijgen. En wij willen hier een heel leuk ruitersportcentrum, multifunctiehal zetten. Het is hier nou een beetje wat een verteerde boel eigenlijk, hè? Ja, dat kan je wel zeggen, maar dat is op lijst. Ik zeg, als je bouwplannen hebt, dan heb je zoiets van, nou jongens, nou moet het worden, want ik trouw er nog net een kwartsverven meer op. Nee. We willen nou nij en we willen dit oproemen en dan lekker fris ervoor en dan moet het wezen. Dus dit moet het worden? Dit is plan. Ja, hier hebben we een vergunning voor gekregen. Mooi. En wat moet het kosten? Het hele plan, als het helemaal klaar is, ik denk al het praten over een €400.000. Maar hoe zul je dat betalen? Ja, dus dat is wel goed. Dat is dat vreugdst. Mooi. Ik heb het sparen, dat maak ik wel vanzelf. En wij gaan actie opzet, crowdfunding. Crowdfunding? Crowdfunding. Wat is dat? Dat is een hele grote mensen vrije om mij te doen met een lietsbedrag in een bedrijf te investeren. En dat kan van €4. En wat krijg je dan voor €4? Je kan voor €4 krijg je van mij twee keer koffie. Voor 2 personen 2 keer koffie. Maar wat lekkers erbij. En dat kun je afhalen tot een uur nadat we hier gaan ben. En dan kun je vat ik even in een bedrijf roensje wat jou maar jou €4 toch maar even deel zet. Dus als het centrum hier dan stiet, dan kun je dan een bakje helpen. Dan kun je dan een bakje halen. Het hele gebeuren, ik denk dat ik daar al wel 18 jaar mee bezig ben. 18 hier? 18 jaar, ja. Ja, de volhouder wint, toch? Ja. Ja. En dan ben je de helft van je leven allemaal bezig om hier wat deel te zetten. Ja, maar ja, je leven moet toch een invulling hebben. Je moet een doel hebben, dit is mijn doel. Het is mijn droom. Alleen het is, ja, als het heel meer waar is, is het eigenlijk wel een natte droom. Einde uit. Het kan een beetje koud wezen. Ja. Valt mij. Valt het mij? Ja. Ik heb op de kunstacademie met gips werken. En toen maak ik bijvoorbeeld... ik heb mijn eigen gezicht wel gips. En toen dacht ik, wat leuk eigenlijk, hè, dat materiaal. Ja, toen heb ik... ja, daar wil ik gewoon mijn werken, gewoon ding maken waar ik dacht, ja, wat is het dan, weet je wel. En toen heb ik, toen was mijn zus zwanger en zelfs eigenlijk begon. Het bestond ik al wel, ja, maar ja, net in Friesland. Dus ik dacht, ja, ik ging gewoon mijn zus gipsen en van het ene kwam het oren. Toen haar schoonzuske, nou ja, het was eigenlijk hartstikke leuk. Nou, heb je altijd zo? Nou. Oh, je ziet, je weet er ik al uit. Nou, dit is echt een mooie buurt, hè, om te zien. Ik denk dat we straks zelf dan stasjes, dat is echt een wow. Van wow, ja. Want iedereen zei het al, Sammy, van jeetje, wat heeft nou een dikke buik. Ik vind het zelf altijd nou wel mooi van handen. Ik zeg het van bovenaan, hè. Heb je altijd baby dit nou, hè? Want dat zeggen ze soms wel eens, hè? Van, dat die... Het komt wel. Ja, hè? Ja, wel. Ik vind het ik wel lekker. En wat doet nou haast maar de buk? Ik denk dat hij op de babykamer komt. Daar heb ik nog wel een plakje hoor op een murren dat hij daar mooi op hond kan worden. Dacht ik wel. Want hoe vier bist nou? Ik ben 23 weken zwanger. Ja, dus het zit op. Nog zo'n weken. Nog zo'n week is te gaan ongeveer, ja.
Als de baby dan geboren is en die is later wat ouder, wat groter, dan kan ik zeggen, oh nou, daar zit ik dan in. Weet je wel? Dat is wel heel leuk, ja. Nou, dat is de gipsbak van mijn zus. Daar is het allemaal begonnen. Dit is de eerste. Daar gaat hij. Ja, daar plakt hij wel een beetje. Yes. Nou. Hij is mooi, man. Wat leuk. De navel zit erin. Ja, de navel zit erin, ja.